Hoekstra, goeioen. Ja, goeie. Welkom in Ljouwert. Hoe is dit hier bij de Overstedehal? Nou ja, goed, het is gelukkig een latje ries. Dus we kennen hier gelukkig tijdelijk op Brugge. Dan zegt iedereen weer dat we net niet op konden. Maar goed, gelukkig hebben we het wel wat positief nieuws gekregen. Net wat we graag verwachten dat we erin kennen, maar we kennen er in februari weer volledig in. Maar goed, tussen nu en februari moeten we het even oplossen. Nog een jong. Dank u wel. De ijshockeyers van de Unis Flyers spelen juster voor het eerst in Ljouwert. Vanwege de problemen met Tierhof moeten de Flyers uitwieken naar de Overstedehal. En dat is voor de Veenster fans net makkelijk. Het is even slikken. Maar beter hier dan ergens anders, want we komen nergens ter plaatse. Nou, wel wat vreemd, ja. Dus ja, het is heel anders dan in Heerenveen. Dus, Het is nou een jaloe rieten elke keer. Dus ja, wat dat betreft dan spelen we wel in Heerenveen. Maar ja, het is net ook wat. Ik ben lang blij dat ze spelen kennen ergens. Veel leukere sfeer in Heerenveen. Veel meer mensen. Er kunnen veel meer mensen in, dus ja. Ik denk dat het een politiek spelletje is van iemand. Maar we redden ons er wel mee. dus ja, je eigen plakje heb je net. Nou, dus het is heel anders, ja. Het duel met de Amsterdam Tigers is de eerste van in totaal 6 wedstrijden die de Flyers in oor spelen moeten. Het ijshockeybestuur is dwaande dat Varnoa te krijgen. Ik denk dat we 3/4 sowieso wel regeling kennen. Het zal even wat, het zal net eigenlijk 10, dat is hier wen binnen. Maar het gaat er nou om dat we dus in de competitie blijven en dat we een soort regelmaat erin hebben. En met wat harten en stoten komen we daar wel uit. De gasten uit Amsterdam lieten de Flyers schrikken, want al na een hele minuut nemen ze brutaal een 1-0 voorsprong. Lang kunnen de Amsterdammers daar net van genieten, want in een kwartskoft boeg je de Flyers de efterstaan om in een 2-1 voorsprong. Ook in de spielersgroep hebben we de problemen met Tierhof voor onwissenswaardigen. Je weet eigenlijk niet zo goed waar je aan toe bent. Kunnen we terug naar Tierhof, kunnen we niet terug? Wanneer gaan we trainen, hoe laat gaan we trainen? Niemand weet eigenlijk iets. Dus wij zijn ook afhankelijk van het nieuws en wat voor nieuws onze voorzitter brengt. Dus een beetje spannend. Van spanning op het ijs is geen sprake. Na de betierde chin-treffer rennen de Flyers door Amsterdam heen. Uiteindelijk wordt het maar liefst 8-1, maar dan kon een uitblinkende Tony Demeline. Doch hoop je de Flyers gauw voorom te kennen naar Tierhof, want ideaal? Nee, dat is het net. We hebben onze eigen kleedkamer niet, we kunnen onze spullen niet laten, de was wordt niet gedaan. Zoals je ziet kunnen hier minder mensen in. Als we thuis spelen hebben we 2000 mensen. Het is gewoon anders. Wat we nog hoe de winning gaan, reguliere overwinning zoeken ze wel op Amsterdam? Het was niet de beste wedstrijd, dus laten we het daar maar niet over hebben.